En vandaag ga ik het balhoofd vervangen van mijn oude stadsfietsje. Dan gaan we eerst de stuurpen eruit halen. Vervolgens ga ik de borgmoer eraf rijden. Als laatste ga ik de stelklep eraf draaien. Dat gaat meestal wel met de hand, lukt het niet. Even een doekje en een waterpomptang, krijgen we ze nog los. Dus nu zit de voorvork los in het frame. Dan kun je er zo aftellen. En dat gaan we doen ook. Als volgende gaan we de vaste cups uit de balhoofdbuis slaan. Dat kan met een grote schroevendraaier en een hamer, als je het speciale gereedschap er niet voor hebt. Maar je hebt er dus ook speciaal gereedschap voor. Dat is dit. Echt gemaakt om het balhoofd eruit te drijven. Laat de balhoofdbuizen zakken. En dat gaat een stuk makkelijker. Maar wat er ook nog af moet is de vorkkonus. Dat is dit ringetje hier. Ook die kun je er afslaan met een schroevendraaier. Als je vindt dat je een mooie fiets hebt, dat je het eigenlijk niet op deze manier moet doen. Maar ook daar heb je weer gereedschap voor dat je er beter voor kunt gebruiken. En dat is dit. Dan plaats je op deze manier erop. Hij valt precies over de konus en je tikt hem rustig los. Dan gaan we in omgekeerde volgorde weer opbouwen. Dus we beginnen met de vorkkonus. Dit is natuurlijk de nieuwe. Ja, zoals je ziet, die moet aangeslagen worden, want hij valt er nog niet precies op. Dus we kunnen weer met de beroemde schroevendraaier beginnen. Maar ik gebruik dit ervoor. Je ziet dat het een lekker lomp ding is. Met een groot gat hier. Over die buis heen. En wat ik nu alleen nog maar hoef te doen. Een goed hard bovenop slaan. Okay, de volgende stap is het erin brengen van de vaste konussen. Dat zijn deze twee jongens. Je moet even opletten, want ze zijn niet precies hetzelfde. Dus eentje gaat boven en eentje gaat beneden. Eerst dat vet in de balhoofdbuis. Gaan we het erin hameren. Een stukje hout ertussen, hoe sla je het ook niet kapot. En je tikt hem er rustig in. Ook hier is natuurlijk speciaal gereedschap voor. En dat is dit ding. Daarmee kun je de cups er gelijktijdig en evenwijdig indraaien. Het hoeft allemaal niet mega vast. Vast is vast. Het inbrengen van lager vet in de vaste konussen. Daarna de kogeltjes erin, de voorvork met het wiel weer op zijn plek en dan de stelcup zodanig aandraaien dat er net geen speling meer op het balhout zit. Meestal bereik je dit door hem handvast aan te draaien. Als laatste de borgring en de borgmoer en daarna kan het stuur worden teruggeplaatst.